Aleluia. Boa noite. Good novens. Buenas noches. And good night. Wir freuen uns wirklich sehr, dass wir hier da sind. Und ich hoffe, ob irgendeine Sprache verstehe ich uns. Und ich hoffe, dass ihr auch uns Plottisch verstehen. Und freue mich sehr für diese Konferenz. Zoals wir sind, möchte ich noch einmal beten. Herr Jesus, wir danken dir für diesen wunderbaren Abend. Herr Jesus, danke, dass du hier bist. Danke, Heiliger Geist, dass du hier bist. Danke, dass dein Vier hier ist, dein Eil ist hier. Und ich bete, Heiliger Geist, dass ein jeder die feilen kann in verschiedene Wege diesen Abend. All dat wat onze Feind geplant heeft, jens ons, dat zijn we nu nee. En we zeggen, ja, verdienen Frieden, Herr Jesus. In die Namen, Amen. Während wir hier sehen, deze Sache in einer Vision, so aus zwei großen Draschmaschinen, so in so einem warmen Wader mit so einem ganz riepen Mäß. Und viel von uns arbeiten mit Akarie hier, ist nicht so? Je weet ganz genau, wann der Erntetijd da ist. Je weet ganz genau, wann der Mäß riep ist. Und jetzt sind wir ganz sicher, dass du, wat op een draaimaschine daar arbeitet ist oder da besitzt ist, hast du ein paar Mal gebeten, Jesus, laat diesen Tag ein bisschen länger worden. Ich will noch ein Hektar, krijgt der Eid will ich noch ernten, ist nicht so? Ich will noch, krijgt da noch einmal in eine Runde fahren, ja? Und dann wollen sie dat du da mal aufladen lässt, ich will noch einmal in eine Runde, ist nicht so? Wat braucht der Herr Jesus uns noch mehr saaien en wiesen, damit wir dort zelfs maken met de zeilen van de mensen wat al riep zijn. Wat nog? Het heeft zoveel te moeten zeggen, maar het was zo beeindruckt door wat nog braucht der Herr Jesus uns zeggen, damit wir uns schließlich entscheiden, het war noch da ernten. Het was nog bijaan uit wat ook nog aanvoeren. Herr Jesus, heeft mir noch een beetje meer tijd, het wil nog een Stunde zon hebben, dat hij toch ook een zeil ernten kan. Ik speel met tussen wetje heen. Die hoort, als het richtig bedreigd wordt, dringen wordt. Bedrängt wordt. Wat? Bedrängt. Bedrängt wordt. Het wil geen zware zaken op die leien. Maar het wil zware zaken op die leien. Het wil dat we alle topje deze gewicht veilen. Wo neidig dat is. Herr Jesus, heeft mir noch eine Stunde zon. Damit ich noch da ernten kann, damit ich da noch eine Seil ernten kann. Vor ein paar Wetstrijd, werd ich op een begrafenis, dat weer een cousin van mij en zijn vrouw weer gestorven. En dat zijn Duitse mensen, Mennonitische mensen, in de gemeente, die gemeente dort in Curitiba, in onze stad. En als ik daar aankom, zo ongeveer 200 mensen weer op deze begrafenis. En het wil lang niet bij deze gemeente geweest. Dat is de gemeente waar als het klein weer opgewassen. Maar hier zijn we op andere gemeenten gefahren, gegründet. En we schaffen al 30 jaar met deze Brazilianische gemeente. Maar dan weet je dus een begrafenis. En wanneer man zo bij een begrafenis zit van mensen wat men lang niet gezien heeft. Het is interessant, man checkt de mensen aan, die waren alle elle. Ik weet niet wat ze van ons denken, ja. Maar man checkt, dat is elle geworden. Nee, we waren alle elle, is niet zo? Maar dan voor een lange rij, mijn cousin, die zat bezit van zijn vrouw. Zorg, versta je dat? Zorg? Hij zat bezit van zorg van zijn vrouw. En hij hield zeeën. En dan jeder wat aan de lijn kwam, verzocht hem te troosten daar en zo. Nou ja, dan stond het ook. En wat hij schließlich aan de arm weer, checkt hem zo aan. Dan vangt hij aan te zeggen. Hij hield voets op te hielen en zei dat zo. Voor God, dat tu dat paste uitgezocht hast. Voor God, dat du zeile gewennet ist. Voor God, dat du ein Evangelist bist. Meine Freund, wenn man krijgt in deze tijd is, wenn man ver een zorg zette dit, oder stunde dit, dan fangen we aan te overleggen, wat heb ik met mijn tijd gedaan? De meeste mensen wat er weer had het leven goed geleefd, geld verdiend, allerhand mes geerntet, allerhand gedaan hier en daar, maar zo weinig para o reino de Deus. Für den Reich Gottes, so wenig. En als hij mij dan zegt voets, ey, das heeft het best uitgezocht. Meine Freund, das weet je niet.
Dat is een beetje een, dat beste uitzichtje. Dat is het beetje een, toen vader zei, Herr Jezus, hier zie je, catch me. Breng me naar die ernte, Herr Jezus. Amen. Wärst du bereit dazu? Wir waren predigen, wir waren beten, wir waren gaan, wir haben alle Hände gedaan. Gisteren wir op 6 augustus hadden een zeer goede tijd. Ik weet niet of dat meilig is. Vielleicht een video van het theater, wat we hadden van de rijtje dan duiden wiese. Krijgt ons tijd om in theater duiden. Wanneer het jet, laat je dat rijdt, bloos dan met wiese. Gisteren hadden we dan dus een zeer goede tijd op 6 augustus. Ik vreet me zo zeggen dat was ons broeder Friesen, wat tot je pacht had. Hoe best u? Is met de tjener, dat je op de emmer. Nee, ik vreet me zo zeggen dat waar je dat je pacht hadden. En dat zijn een zeer goede stad. En we willen daarmee evangeliseren, einen en anderen. En dan weer een kleine jong. Hij deed tijd over filmen. Dan bracht we hem naar, dan vroeg hij hem, wie bist du? Dan zei dan zijn noemen, zei hij is van de Bridges 12 of 7, ik weet niet, dat was. Dan vroeg hij, wat is dat? Hij zei, nee, ik heb me nu al 1 jaar bekeerd. En waar woonst hij? Ik woon met mijn onkel. En zo'n geschichte kan niet al, is niet zo? En hij zei dan voor het zwijt, hier, dat is een hoopnung daar, hierop. Hier konst du immer aankomen. Wel uit dort zich dan met weiter wat weiter niet. Maar het waren ontvangen zei, je kunnen daar slopen, je kunnen daar eten, je kunnen bloos aankomen. Amen. En zo is, we willen daar mensen ernten. Amen. Ik wil ons vandaag wat verbrengen, wat mij, dus het woord wat ik met jullie meddelen wil, dus over, dat passiert 2 weken terug. We waren op een evangelisatie in onze gemeente, we voeren veel uit evangeliseren, we hebben zo bussen met church, bussen met tenendokterstoel, en we voeren dan op verschillende steden evangeliseren. En voor 2 of 3 weken terug, dat was een zeer koude avond, zo'n beetje nieselig zo, we waren weinig mensen. Maar den avond zei ik, Herr Jezus, red me bij deze avond. Ik wil wat van die hier. Nou ja, we voeren op een zeer arme stad in onze stad, een zeer gefährliche stad, waar zeer arme mensen wonen, waar veel mensen aangebracht worden. En dan hielden we onze bus aan. Het was zo koud, dan hadden we een beetje worst met voor de mensen, en hadden soep met. Nou, en dan komen de mensen een tos, een kampje soepje, en dan bidden we met de mensen. Wat een familie, en dan komt dan zegt ze me, pastoor, dat zijn christen, konst u met die bidden? Ik zei, ja, ik kom met die bidden. Dat weer een man en een vrouw en een jong, zo 8 jaar zo jong ongeveer. Maar dat weer zo lood, zo rodo, zoveel mensen gaan en her en en roet. Ik bid met hen, als ik toen je bidt, dan zit dat jongetje wat. Maar ik kon hem niet verstaan. En dan zegt weer te mij, pastoor, harsch me nou, wat zegt dat jong? Dan hield ik me recht en dan zit de jong zo. Pastoor, du hast de stem van Jezus. Dan checkt hij hem zo aan, het vreet me zo zeer dat ook. En dan vond deze boodschap wat ik jullie brengen werd van de avond aan. Ik wil de stem van Jezus zijn. Ik wil Jezus zijn stem zijn op deze wereld. En dat daarvoor bid ik voor die, damit du ook Jezus zijn stem best in deze wereld. Amen. Ik wil Jezus zijn stem zijn. Vraag wer bij die zit best. Wer bij die zit. Willst du Jezus zijn stem zijn? Dank, en nu vrede niet. Dat zijn de mensen. Vraag hem bij die best. Willst du Jezus zijn stem zijn? Ik wil Jezus zijn stem zijn. En wanneer we dat van ganzen hart zeggen, Jezus, ik wil die stem zijn, hij wordt dat ernst nemen. Ernst nemen? Dat hij wordt het ernst nemen. En hij wordt van die zijn stem op deze dag maken. Het zijn dan op de Bolivie, op de Paraguay, op Brazilië, dat voor de best. Hij wordt die en mij als zijn stem rijdt maken en hij wordt ons uitzenden. Stem? Uitzetten. Hij wordt ons uitzetten. Amen. En wat voor zaken wordt du zeggen, wanneer Jezus zijn stem wordt zijn? Wat voor zaken wordt we zeggen? Wat voor zaken zegt Jezus? We willen nu zijn stem zijn. We willen nu van zijn zaken reden. Wat voor soort zaken kunnen we zijn dat is Jezus van er redt?
Wenn du das weet, wat du is, van maandag tot vandaag, alles wat du siehst, wird het Jesus seine Stimme? Oder wird auch ein bisschen klar, wird auch ein bisschen andere Stimme? Pastor, mir meine Frau, wir sagen nicht Jesus seine Stimme. Da wir so doll mit mir, das wird. Bist du die sicher, das wird, bist du Jesus seine Stimme gewesen? Oder, wenn irgendwer nur die kommt, das wird, und hat sich geklagt, und die sagt, weißt du, das Leben ist so schwer, und fang an zu heulen, und zu jammern, und dann sagst du, ja, es wird sehr damit leben. Mensch, wenn du wusst, wo dumm mein Leben ist dort Jesus in der Stimme? Oder als wer krank nur die kommt, kannst du mit mir beten? Nein, ich war nicht mal beten, ich leid nicht mal, dass du gesund warst. Das ist so schlimm bei dir, ich leid, du warst gestorben. Ist dort Jesus in der Stimme? Was ist Jesus in der Stimme? Was ist seine Stimme? Woher ist seine Stimme? Wenn wir alle taub machen, jeder sagt sein Name, alle taub, okay? 1, 2, 3, Arno. 1, 2, 3, Arno. Das ist Jesus in der Stimme. Ist das nicht Schmuck? Mensch, das ist Jesus in der Stimme. Das ist Jesus in der Stimme. Meine Freunde, Jesus hat die und mich ausgesucht, diese Tag seine Stimme zu sein. Als diese Zeit mit dem ganzen Covid weer, viele von uns dachten, Jesus, warum lebe ich gerade diese Zeit? Können nicht Ferien geboren sein, können nicht Lotte geboren, aber wir leben gerade in der Zeit von Covid. Warum? Weil Jesus will deine Stimme brauchen zu der Zeit. Jesus will deine Stimme brauchen für diese Tag. En eind wat de Bibel ons wijst, nu wat de Bibel ons zegt in Markus kapitel 1 vers 25, da is wat Jesus in de stem vorken ziet. En weet je wat hij daar zegt? Zie stil en gerut. Door wem zegt hij dat? Door een bijzijn jest. Wanneer is het laatste Mal, meine Freunde, dat du die stem, das wir gesagt haben? Zie stil en gerut. Zie stil en gewach. Dat is Jezus in de stem. Meine Frau, wir müssen aufpassen, wat kommt auf unsere Müllroute? Wieviel Mal in unser Leben sein wir das wird? Das sind Jesus Sinne wird ganz am Anfang von seinem Dienst. Ich habe das in unserer Gemeinde geredet, ein paar Tage zurück. Und dann hat beredet mit der Gemeinde und fragt, wer von Ihnen hat noch niemals ein Beisen findet, ist Bussar, was sagen wir, ist utgedreven. Wer von Ihnen hat niemals ein Beisen findet, utgedreven? Keiner hoeft de heen op, zoals sie ook niet de heen opgeven. Dan zegt hij, weet je wat, het was beter deze weg. Die waren alleen op een stad zijn, zum Beispiel in een elevator, wat zeg maar elevator? Dat kan ik ook, een ding wat napvat. Voorstel, een ding wat napvat. Dat kan je ook goed vinden. Dat zijn zo grote gebieden bij onze stad. Het is beter met du alleen met een vreemde mens daar binnen bent. En met eenmaal leert het licht doet. En met eenmaal vangt hij aan. En dan deed die cellulaar niet, had niet signaal, had niet signaal. Dan kon je de pastor niet aanroepen. En dan was du motte zelfs. Sie stellen gerut in Jesu Namen. Amen. Wann ist das letzte Mal, dass du getan hast, meine Freunde? Es war das selbst Gebet für die dann. Best allein ab des 1. August, best allein ab den Auto, nimmst wir mit in den Auto und mit einmal ist kein Gasolin mehr da. Best allein ab den Weg und mit einmal fängt der Mensch da Troubles zu haben, dann bist bloß du da. Und dann kannst du Jesus in der Stimme sein. En zei, bij zijn vriend, zie stil en geroete. Laatst willen we ons op een gemeente, ik wil met mijn zin, hij is ook een pastor en nog een andere man, en we willen ganz heen bij onze gemeente. En heen onze church, daar is een campamento van Zigeuner, wat zeg maar, Zigeuner? Gypsies. Zigeuner, dat zijn mensen die leven in zelten. Die leven ook in zelten. Geen probleem, daar wordt een zelt was geschoben, die wordt niks passieren. Maar deze mensen, die leven bloos in zelten.
En dan komt een kleine jongen en het schaut naar de rand en zegt er is dein pastor, er is dein pastor. Hij zegt, joh, wat brukst du? Hij zegt niet van waar je komt. Hij zegt, dan kom schwind. Ik zeg, waarom? Mijn onkel heeft de beide zaken aan Charpa, hij brukt een pastor. Oké. Dan wil ik schwind uitwoord onderroepen, maar hij had weer een signaal. Moest het zelfs kunnen. Jentje Chan en de Zigeuner, die wonen zo'n grote zelt, dat een zelt zo groot als dit ongeveer. En dat weer zo'n 15 vroeg ongeveer. En dan weer das jong, der weer, was sag ich mal, bezeten is dat zo? En die schreef, en die moest hem huilen. Dan neemt we dan aan, en dan zit een vroeg, konst hem loslaten, de pastor is gekomen. Ik dacht, mensch, dat lijkt mij als edge, sogar. Maar dan leven Han op aan en ze zie stil en geroet. En dan vallen Han. En dan hielden en dan bidden. Hij gaf zijn leven tot Jezus. En de vroeg checkte ons alles aan. En dan alle becheerden zich daarbij. Dan vroeg het ze vroeg. Weet je waarom hij zo gebleven is? Zo bezeten? Jo, wie weet het, pastor? Ah, jo, waarom? Hij eens met een andere man wonen. En een occultisme-huis. En een Tsebarihus. En hij heeft nog wat in zijn bein een tatoeage gemaakt. Wat wil man dat zegt? Ja, tatoeage heeft hij gemaakt. En deze mensen van onze gemeente te komen. En die dragen zo'n ganz bunte rocks. Manchmal komen ze, manchmal komen we, die leven hetzelfde. Die wandelen rond. Ik vraag die, best du Jezus in de stem van wer met dievels bezeten is? Brauchst nicht antworten. Ich antwort für die. Du bist seine Stimme. Und du hast die Macht zu sagen. Sie still und geruht. Amen. Amen. Die zei voets amen. Die weet dat alles. Die kennen dat. Du bist Jesus seine Stimme. Aber an anderer Stelle sagt die Bibel uns in Markus Kapitel 41, sagt die Bibel uns, dat Jezus in de stem zegt, ik wil zie reden. Dat passiert als een man naar Jezus komt en hij was met lepra krank. En hij komt naar Jezus en hij verlangt, kannst du mir rein maken? En Jezus in de stem zegt, ik wil die rein maken. Zie rein. Mijn vriend, dit wat hier passiert, is zo wichtig, zo wichtig. We kennen niet de namen van man wat dit je ziet. We weten bloos, das man, die komt naar Jezus, dat is een werkelijke geschichte, en die had lepra. En tot die dag weer lepra had, dat weer hetzelfde als sterven. Die kon niet meer met zijn familie wonen, die moest nu bloos wonen voor anderen met lepra vieren, had een zeer zwaar leven. Die leeft onder zeer veel regels. Die durven bloos op een stad wonen, die durven dan niet goed. Letent het zich niet een beetje wat we vandaag hier ook zijn? Is het niet ongeveer datzelfde? Maar daar in de gemeente weer de man, en dat hier mal wat zeggen. Daar is een gemeente, die heeft niet het leven, die redet daar wat van Jezus. En dit man, vielleicht heeft hij met andere leprakranken geredet. Ik wil het allemaal gaan. China zegt to hem, wij komen die. Hij komt op alleen. De Bibel zegt, hij komt alleen. En als hij komt, hij durft dan niet zijn, wie dat weer de reilen van die dag. Dat is consumelig dat de andere jenja voet en steinen om aan te schmieden, wie dat weer de reil die dag. Maar de Bibel zegt ons dat Jezus ging naar hem, strijdt zijn heen en zegt hem, ik wil die rein maken. Mijn vriend, dit is Jezus in de stem. Want op hem zit, dat is zo bedreigd, dat is zo krank. Krank van de ziel. Onja schuld, onja druk, krank van charpa, krank van deintje. De stem Jezus zegt immer, ik wil die rein maken. Immer wenn du ein Mensch sitzt, wat zo bedreigd is, de stem Jezus zegt, ik wil die helpen, ik wil die rein maken. Dit is de stem Jezus. Wanneer is het laatste mal dat du wem gezegd hast, ik wil die rein maken, ik wil die heilen, ik wil die gezond maken. Viele von uns haben hier Zeichen, Testimonios.
Zeichnisse von Wunder. Ist nicht so? Wer von uns hier ist so geheilt geworden von Jesus? Von irgendwo. Warum sagst du das nicht wieder? Jesus in der Stimme sagt, ich will die reinmachen. Ich will die heilen. Aber ein Leprakranke, meistens, das sind Menschen, die man nicht so sehr hier in der Bibel sein. Ist nicht so? Die Ritche nicht gut, die sind krank. Und warum den Teufel an mich ansteigt? Immer wenn ich das denke, wo das wir, Albert, komm mal ein bisschen hier nach boven. Komm mal ein bisschen her. Wir haben das hier mal ein bisschen feststellen. Wo das hier passiert? Jesus wird da mit seinen Jüngern. Dort wird der Leprakranke als Jesus. Ja? Die Bibel sagt, der wir abschneiden, dann kannst du die bitte Hand schneiden. Wirklich Hand schneiden. Das man bisschen. Meier, nee, Meier. Der wird sehr krank. Noch Meier bitte. Der wird sehr. Die Bibel sagt, der wir kreuzen so und sagt, Jesus, wenn du willst, kannst du mich heilen. Manche Jünger, der normal einen Stein hat umschmied. Wie sei wir nicht, nur digno. Er wird nicht würdig. Er wird nicht würdig, dort zu sein. Die Bibel sagt, dass Jesus hat ihm angeschiert und am gesund gemacht. Amen. Aber ich kann nicht erleben, dass Jesus sagt zu Petrus, Petrus, hol meine Bluse hier. Und deed hem zo naar voeten. Ich hoop, dat pakt nicht an mich. Denkst du, Jesus wordt hem zo aanvoeten? Wanneer ik dan denk, weet je wat ik denk dat Jesus deed? Ik denk Jesus nam, dus een leprakranken, hoofd hem zo zelfs op. En heeft hem zo aan je arm. En ziet hem zo. Ik wil die gezond maken. Ik wil die gezond maken. Ik wil die gezond maken. Amen. Dankzij. Du bist ein sehr guter Compañero, ein Artista. Wunderbar. Amen, meine Freund. Wann hast du letzte Mal einen Fremden umarmt? Er hat mir gesagt, ich will die reinmachen, ich will die heilen. Unsere Gruppe in Brasil, der hat keine Ahnung von dich. Nicht. Nicht mal Jesus. Ich habe versucht, beizubringen, Jesus nicht mal dort verstanden, richtig zu sein auf dich. Aber weißt du, was sie deuten? Da viele Deutsche dort ab 6. August, Marcia und Sylvia in der Früh besonders, sie sagen, darf ich die umarmen, darf ich die einen Abraço geben? Não é verdade? Manche sagen, no, aber andere sagen, jo, kannst du mich umarmen? Wann ist das letzte Mal, dass du einen Fremden umarmt hast? Und sie sagen, hey, ich will die heilen. Das ist der Stimme Jesus. Das ist der Stimme Jesus. Ich weiß nicht, ob ich das Jund einmal verteilt habe oder nicht. Aber das fand mir so wichtig, dass das passiert, dass ein Freund, das wäre ein deutscher Mann, aber der geht nicht zur Church, der ist nicht bekeert. Und das ist ein Massierer. Und ich habe viel ein Trachtmaker, das schafft das bei uns auch, ein Trachtmaker, wie mij das auch dort. Das ist ein dem Chassis so ein bisschen recht Licht machen, weißt du? Naja. Und das junge Mann hat lässt ihm immer in die Church, ich habe niemals, nur ein paar Jahre rübt er mir einen Tag an, hat mich niemals angerübt, niemals. Dann sagt er mir so, Arno, weißt du, ich habe ein Problem. Na, was ist? Mein Bruder ist gestorben. Na ja. Ja, und ich wusste keinen von anderen Repetition. Ich weiß nicht mal, was das soll sein. Ich war van beden. Ah, dat is zeggen, dankzij dat du van beden warst. Dan vroeg ik hem, bij welk krankenhuis is er? Dan vroeg hij me, waarom? Ik zei, ik wil de hand voor. Du warst in een krankenhuis? Ja. Maar waarom? Ik zei, ik wil van beden. Maar du kannst doch nicht nennen. Ja, ich kann da nennen. Brauchst nicht sagen, ich kann irgendein Krankenhaus nennen. Dan weer zo stond, dan zei hij, de Herr is piano in een krankenhuis. Dan vroeg ik hem, klok over verstaan, klok 8 op een uur, ik wil daar zijn. En ik weer daar, en ik kom 10 minuten eerst heen. Dan weer grote krankenhuis, zeer grote krankenhuis in Curitiba. In onze stad. En dan komen met de vroeg van zijn broeder, wat omstorven lag, en die weer werkelijk omstorven.
en zijn dochter. En dan komen alle zo. Hast du mal gesehen, Menschen, die so je zegt, begrafenis geschreven is, dan komen ze alle zo aan. En hij begrüßt en alle zo vriendelijk. En zij bereidt al wat voor een soort zorgte voor de schepen, hoeveel bloemen, en roopt al zijn andere vriendschap, en ze zullen alle komen. Het zei, die wordt niet sterven. Ach, Pastor, du weißt nicht. Wir haben die bloß angeraubt, aber du weißt nicht, wo schlecht dran ist. Die wird nicht sterben, zei ich. En we waren hier nur beten. Dan zei hij schämt sich ein bisschen. Hij zei, hier? Hij zei, jo. En weet je, het was een beetje Ella. En wanneer man Ella wordt, dan redt man al luder. Hij dat al mooi. Dat de anderen ook al hier. Als man Chilin ist, dann schämt man sich, ja, wenn der ältere Lud redet, ja. Ist nicht so? Er redet nur Lud. Dann sagt er, war wir hier beten? Er sagt, ja. Senhor Jesus, manifesta o teu poder nesse hospital. Der schämte sich, ja. Und er brell los, en bet. Und dann musste sie sich ganz antratschen, dat in Uti, was sagt man, Uti? In Therapie, jij zijn nana, de vrouw en zijn broeder. Hij wachtte een beetje, hij wist niet dat hij ook nana kon. Als pastor kwam in Brazilië, in Therapie nana. Met een stond hij heen hem. Tjie, wo bist du ja? Nou, dat is superpoderes. Het is bijzondere machten. Amen. Wanneer du sagst, Herr Jesus, scheid mich, hij wordt die scheidje. En ze wussten nicht, was sein. Der Mann wie umstorben, der wird wirklich sehr schlecht dran. Dann wusste aber nicht, was am zu sein. Schickt am so ohne. Er sagt, komm bitte zu sie, ich will nur beten. Hängen abbleiben. Senhor Jesus, manifesta teu poder nesse hospital. Schämt sich alle, ja. Eine wird Lothar für nochmal besitzt. Sonntag ab und oben, nur der Antrag für an. Da wir ein Schwager wieder da. Ook Ditch, wat niet zei tot George, gewoon een stunde bezit bij hem. Kom uit naar een stunde, wat dit is, pastor hier. Hij zei, kon je bitte zien, gewoon, wie sie reden hier sowieso bloß Stamms. Hij zei, na joh, weißt du, wann du im Himmel fährst, dan waren wir da top bei ihr drin. Hij zei, Mensch, das ist ja. Vielleicht eine Dame, die waren nicht bei ihr im Himmel drin. En kom bitte zien. Senhor Jesus, manifesta teu poder nesse hospital. Derde werd voor je bezitje. Weißt du, was passiert? Der zet op zijn stolz. Checkt er mich so an, heft bloß in de hand ab. Du bist hier gewesen, das für mich beten. Ja, ich sage, ja. En de man kwam uit de Krankenhaus Rut. En dat is nu al 10 jaar terug. Die leeft wat vandaag. En maar wanneer hij zit, dan hield hij. En dat is zo sterk. Du bist de stem Jezus. Amen. Mijn vriend, du bist de stem. Stemmen wordt zij achter, wordt sterven, weil wir den Sorg uitzetten. Dat zijn toch genoeg, is niet zo? Aber stemmen wordt zij, du wirst leven, du wirst rein worden, dat bist du. En dan vangen de mensen aan die aan te roepen. Hey, ik weet du best toch van niet leven, George. Ik weet du best van YOM Association. Ik weet du best van 316. Ik wil dat du beten komst. Dan komen een paar gebeten, dan mogen zo'n dame gebeten, hij wil het je niet meer hebben. Het zei toen mijn gemeente, het wil niet meer een krankhuis zijn. Maar wanneer het moet een krankhuis zijn? En dan lukt. En wat doe voor mij beden, Champs? En wat doe met zo'n dammetje bed aanvangen? Nou joh, Herr Jesus, weet, slecht dran zitten. Het lijkt er wat nog passeren. Wanneer het in wel is, Herr Jesus. Wanneer dan dat pusten met haar nemen met een tube de oxygen, hoe heet dat? En sloopt in kop. Zo, toen helemaal op met het dammetje bed. Nu bid maar rechtig. Senhor Jesus, maak deze man gezond. Amen. Wat voor je bid wel ze eenmaal, dan plus dat nog vertalen, ik treed om in de boodschap. Maar weet je, met een andere familie, daar roept mij ook aan. Zeggen ze, pastoor, kannst du beten voor onze mama? Jo? Der ist umgestorben. Da ist nichts mehr zu tun. Ah, nee? Warum soll ich dann beten? Nee, willst der ist umgestorben, der ist al dood. Ja, und dann weet je im Krankenhaus, ich dachte mir so, ich weiß nicht, was passieren wird. Als hij checkt de vrouw aan, die we alle hebben met zo'n schlochs.
Oder wer wieder Schloss, weet je, wer checkt so unser Mensch, leeft diese Frau noch überhaupt? Ja, das ist so ein bisschen tuk, tuk, tuk. Pust noch ein bisschen, der ist noch, der Hort hat noch, pup. Dat nog een beetje. Maar dan kommst du, wat de stem Jezus is. En leist ihnen heen op. Maak al die schloss. En zegt, Herr Jesus, manifesta teu poder. Eine vez Luther roept ze me aan. Pastor, wat is? Je had alles den begrafenis geplant, alles right. Aber Mama, es war da tus. Amém. Glória a Deus. Mama, es tus. Mama, es war da tus. Hielt sich dort nicht schein. Mama, es tus. Du bist deze stem, mijn vriend. En deze tijd. En tot vreemde mensen. En tot bekende mensen. Du bist de stem, Jezus, deze dag. Is het niet interessant dat we uit Brazilië zijn? Ik kon het bloos, ik denk me, wat doen we überhaupt hier? Dat is de stem, Jezus. Ik weet niet wat du han, wo hij die han schetje wel. Alberto wel nu naar Afrika voor. Stem Jezus zijn, amen. Stem Jezus zijn. Stem Jezus zijn. De Bibel zegt ons nog, en dit is zo zeer wichtig. In Markus Kapitel 2, Vers 5, sagt Jesus so, filhos, teus pecados te são perdoados. Zie, Jesus zegt, zie, dine zonde zijn verzeiht. Schau die Geschichte. Das Mann, der kon nicht gehen, der brachte ihm nur Jesus. En dat eerste wat Jesus zei, dat is hem lomen man, zie, dine zonde zijn verzeiht. Nou, hij moet hem ook gezond. Je kent die Geschichte, ja? Jesus in de stem zegt, zie, dine zonde zijn verzeiht. Wann hast du das letzte Mal wie mir gesagt? Ein Fremden, erstens am Sehen roepen, zweitens am Sagen, dine zonde zijn verzeiht. Weißt du noch, als du das hörst von Jesus, als hij die sieht, dat dine zonde verzeiht werden? Weißt du, das ganze Gewicht von dine Scholle wegfallen? Kannst du das noch bedenken? Wer kann sich das bedenken? Den ersten Tag, als du dort hörst, sehen, dine zonde zijn verzeiht. Wer kann sich das noch denken? Was? Dat wir sind da, du lebst in zo'n dreck, in zo'n druk, in zo'n angst, in zo'n schuld. Wat irgendwer kommt nur deze persoon wird Jesus in de stem en zegt, dine zonde zijn verzeiht. En het zegt to aan zijn moment ook, deze werd voor ieder een vreemde zijn. En du was tussen werd je een dort voor wem zijn. Tussen werd je einfach nur 15 Kolonien. En du warst voor wem dat zei, het zie hier, de stem Jezus, om die zei, dine zonde zijn verzeiht. Mijn vriend, es staat niet voor de mensen om meesten hier brokken. Es staat niet de wichtigste boodschap wat we brengen kunnen. Dine zonde zijn verzeiht. En wie weer bij ons thuis? Mijn vroege net, dat we laatste vrijdagnamiddag, niet, ja, 2 vrijdag terug, dronken we zo'n schön koffie en met een cliënt dat bij ons. En dan komen 3 mannen, wie is mijn vrouw, had een nieuwe gardine gekocht. Ik moet je bloos wat vertellen over gardine eerstens. En hij leert, eenmaal zegt Rainer Bonke, hij de grote evangelist Rainer Bonke, hij zegt me eenmaal zo. Hij komt naar huis. Hij zegt, en bij ons, daar weer waterroeren geplaatst in ons huis. En de ganze huis weer onder water, de teppich, de gardine, wie alles nat. En hij komt naar huis en zijn vrouw hield. Haha, ze zijn een schöne gardine. Mijn schöne teppich. En hij vroeg hem, wat deed dan, Rainer Bonke? Hij zei dat. Zie dat als in de vrouw. En niet. En dat huis hielden we maar voor zeilen. We hielden hier niet voor gardine. Amen. Het stond zelfs. Oh, oké. Maar hij zegt, nou, hij koopt daar sowieso nie gardine. Geen probleem, hij koopt daar nie gardine. Nou ja, waarin je koopt daar nie gardine voor ons huis? Vijf.
Dan komen deze 3 mannen deze gardinen daar installeren. Onheen. En hij checkt deze 3 mannen aan, hij dronk daar koffie. Hij dacht, weet je wat, nu moet hij dat doen wat hij zegt zondag aan de church. Dan vieren ze doorheen, dan gaf hij hem ook koffie. En dan zei hij, ei, eu quero dizer algo para vocês. Checkt het een ons in de ogen en zei dan, filho, teus pecados são perdoados. Hij zei dan, zie, dine zonden zijn verzeiht. Hadden ze mensen niet meer zu zijn. En hij checkt me zo aan. Ik zie een trust, maar deze is, dat is viado. Dat is van vastgroetje gewonnen. Hij zei tot deze dan, dine zonden zijn verzeiht. En hij weer wit. Jo. En dan vertaalde hij nog een beetje met hem. En weet je wat passiert? Eine werd Lothar. Weet je, en bij een nächsten dag weer dat. Emma gaat tot de doorbest. Laat me Emma ons richtig predigen. Dat we nächsten dag stemmen. Nächsten dag predigt hij op een church die ganz onderziet van een stad. Ganz weit weg. En hij vertelt krijgt deze geschichte. Als de aandacht de predigt weer komt, de pastor van de church met een jonge man, bracht hij mir, zei hij, Arnold, kannst du deze man? Hij checkt hem zo aan. Nou. Dit is een van die 3 wat bij die eerste gardinen aan de staan. Wat? Ja. Zo schijnt het dat de Geschichte ganz wirklich geredet. Stel je voor wanneer de Geschichte raten mag, ja? Wanneer daar aanvangen te, nou joh, en dan, weet je, en die weer bedreigd, dan klinkt het hem op een kop en zei, nu ja, vriend. Nee, het had nooit van dat verteld. Het vertelt krijgt het weer, ja? Die weer door. En dan vroeg het hem, en wat zit het bij die? En daar weer de vroeg van dus, hem zei, dat weet je, die wordt van was weer. Die komt wit naar ons, naar de officine. En hij zei, we waren bij een huis. En de man zei, dat mijn zonden zijn verzeiht. En hij heeft dat een paar maal gezegd, mijn zonden zijn verzeiht. Mijn zonden zijn verzeiht. Is dat niet wunderbaar, mijn vriend? Is dat niet wat de mensen brokken hier? Is dat niet de stem Jezus? Wanneer is het laatste Mal dat du voor wem gezegd hast, die zonden zijn verzeiht? Du kannst viel Sachen von der Bibel sagen und lehren. Aber was die Menschen wirklich brauchen, die Sünden sind verzeiht. Amen. Het weet tot Norberto Klose, hij komt hier Bildshow maken, ja. En hij zegt, wel, we alle gaan de Bibel leren. En doet dat ook, bitchen, ja, bitte. Aber wirklich? Hij spricht met hem, ja. Wirklich, bloß sagen die Menschen, die Sünden sind verzeiht. Maar dan brengt ze naar de church en kunnen ze met Norberto gaan de Bibel lezen. Leren. Amen. Bist du de stem Jezus? Nu zeg maar vader tot deze persoon bij die. Du bist de stem Jezus. Du bist de stem Jezus. Du bist de stem Jezus. Ik vraag die, mijn vriend, maar wil het wieder met dit gaan, met deze woord. Maar wat mij werkelijk omhoort am Anfang voll. Wat nog braucht Jezus aan zij, oude wiese, damit wir roet kunnen en bijna eich nog ernten, bijna hektar ernten, en damit wir zijn stem zijn tussendoor. Wat nog braucht hij ans wiese? Van Jezus een bit van zijn lijf, mij wies, daar wordt zijn stem zijn. Nog meer lijf? Van Jezus mij nog ritje maakt, dan wordt zijn stem zijn. Nog ritje? Nee, van Jezus mij ganz gezond maakt, dan wordt zijn stem zijn. Nog gezonder? We hadden een vriendin, we woonden mal in een ganz grote stad, São Paulo. In Brazil, daar wonen vandaag nog 20 miljoen mensen op deze stad. We waren nog jong bevriend en dan hebben we een vriendin daar, van een ganz rijke familie. Zeer rijke familie. Aber,
Deze Freunde weer ganz blinde Frau. Kon nichts sein. En wanneer voor met haar op vele steden predigen, zij predigt beter als ik. 100% blind. Wat nog braucht Jezus sterven, damit du seine Stimme bist? Wat nog braucht wir seine, damit wir seine Stimme sind? Dit is een avond, waar we alle toch bidden willen. En waar we ons entscheiden willen. Heer Jezus, ik wil die stem zijn. Ik wil die stem deze dag zijn. Ik mocht je wat zeggen van ons team uit Brazilië. En het is mij zeggen van het team van Paraguay ook. Die verstaan niet een woord op Deutsch. Maar die hebben dus... tem uma pulseirinha aí daquelas... Empresta uma aqui. Tá aqui. Quem tem? Tem? Não, a pulseirinha aqui. Alguma pulseirinha aqui. Obrigado. We hebben dit kleine rijtje gemaakt, dat is de levensgeschichte. Jeder van deze kugeltjes, bruin, wit, rood, zwart en geel, bediend wordt. En een geschichte van een leven. En met dit hebben ze daar op 6 augustus mensen dan ongeschied en vangen aan die geschichte te vertalen van leven. Ons voor 300 van zo'n rijtje gemaakt. Wenigstens 150 hebben ze gisteren verdeeld op 6 augustus. Du kannst Jezus in de stem zijn ohne de spraak te weten van de mens. Jezus wist zijn leven. Jezus wist dat zijn omarmen. En Jezus kon zijn leven. Du kon zijn stem zijn ook wanneer du zo'n wat niet brukst. Dat is om de geschichte ontvangen en vandaar vangen we aan.